Iedereen, goedemorgen iedereen. De Surinamers, de Nederlanders, de Amerikanen, de Duitsers, de Fransen, jullie allemaal, de Engelsen, iedereen, Portugezen, iedereen, Brazilianen, iedereen. Ik doe jullie allemaal de groeten vanuit hier. Ik ben weer even live gekomen. Ik heb enkele vragen aan Cadency. Cadency, het is geen ruzie hoor. Ik ben niet gekomen om ruzie te maken met jou. Want ruzie maken met elkaar is niet goed. En we gaan ook niet vechten met elkaar. Je bent mijn black brother. Maar ik heb enkele vragen aan jou. Met betrekking tot bepaalde opmerkingen van jou. En je moet me wel antwoord geven. Je moet wel op een gegeven moment reageren op wat ik je vraag. Er zijn mensen die problemen hebben met de K, met de D, met de G, met de T. Ik heb geen problemen met zulks. Zo heeft iemand ook een fake account gemaakt. Benny Miranda, vocabulari. Hij schrijft zoveel rommel. Het is geen rommels met een S. Er bestaat geen meervoud van rommel. Rommel bestaat niet met een S. Rommel blijft rommel. Ook al is er sprake van een heleboel rommel. Het blijft rommel. Geen rommels met een S. Zo beste mensen, iemand heeft een fake account gemaakt. Benny Miranda, vocabulari, ijzersterk. Ik ben het niet, het is niet mijn account. Zo AUB gaan jullie massaal rapporteren. Ik ben het niet, beste mensen. Cadency, ik ben even gekomen om jou enkele vragen te stellen. Want je uit bepaalde beschuldigingen aan het adres van bepaalde NDP'ers. En ik zei het net al, ik ben niet gekomen om ruzie te maken met jou. Ik ben niet gekomen om jou uit te schelden, want je bent mijn black brother en ik hou van jou, serieus. Maar ik wil je wel graag van replieken voorzien. Met betrekking tot bepaalde opmerkingen van jou aan het adres van bepaalde NDP'ers. Zoals je weet ben ik een van de sprekers van de NDP. Cadency, je hebt een video gemaakt. En je moet me wel antwoord geven. En graag in het Nederlandse taal moet je reageren. Want als ik je vragen stel, je reageert nooit wanneer ik jou vragen stel. Kom je nooit antwoord geven. Ik weet niet waarom. Misschien ben je niet opgewassen om het woord te voeren jegens mij. Of om het op te nemen jegens mij. Want ik heb je zo vaak vragen gesteld. Maar je reageert nooit. Je geeft nooit antwoorden. Dus ja, ik weet ook niet waarom. Want soms gedraag je ook als een abopper. Die eigenlijk niets weet. Of die alleen maar bla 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 bla. Maar Cadency, ik zal je nu even in mijn broekzak stoppen, Cadency. Cadency, mensen tegen jullie Cadency even AUB. Ik ben niet gekomen om ruzie te maken met jou. Ik ben gekomen om jou enkele vragen te stellen, Cadency. En je moet ook live gaan en dan moet je Nederlandse taal moet je praten. Je moet in het Nederlands moet je me uitleggen. Ik wil niets horen. Kijk, ik praat nu ook gewoon Nederlands jegens jou, toch? Dus je moet ook gewoon Nederlandse taal praten. Ik wil niets anders horen. Want je bla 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 en niemand begrijpt en niemand kan je volgen eigenlijk. Cadency, je praat over het gedrag van bepaalde NDP'ers. En ik zag dat bepaalde ABOP'ers ook meededen met jou. En bepaalde VHP'ers. Maar Cadency, ik heb een boek hier. Het maakt niet uit hoe ik het houd, want jouw spiegelbeeld is anders te zien. Want dan lijkt het alsof het boek ondersteboven is. Dan kijk, ook al hou ik het zo, of zo, of zo, of zo, of zo.
Je kan het nooit goed zien bij jou, want jouw spiegelbeeld is anders. Maar Cadensi, je praat over mensengedrag, Cadensi. Je praat over het gedrag van mensen, dan wil ik jou enkele vragen stellen, Cadensi. Je praat over, nou ja, en bepaalde ABOP'ers doen dat ook. Dus eigenlijk zijn jullie allemaal gestoord. Wat ik eigenlijk niet mag zeggen. Maar omdat jullie zoveel rommel uitkraaien, zoveel rommel zeggen, wil ik jullie wel even, nou ja, van repliek voorzien. Cadensi, dit is de psychologieboek. En wanneer je praat over mensen, hun gedrag, of mensen, lauwman, dit, dat, etc. Cadensi, wanneer heb je een diagnose gesteld? Cadensi, wie heeft voor jou een diagnose gesteld waaruit blijkt dat iemand een lauwman is of gek is? Cadensi. En deze vraag stel ik ook aan de gekke ABOP'ers en gekke VAP'ers. Cadensi, wanneer je praat over dat iemand gek is of dat iemand lauwman is, de psychologie zegt, klinische psychologie zegt, wanneer je mag praten over iemand zijn of haar persoonlijkheid, gehalte, Cadensi, de psychologie die wil graag weten, wanneer heb je het onderzoek gesteld naar iemand geestesgesteldheid, ofwel naar iemand geestesgehalte, Cadensi, en welke diagnose heb je gebruikt van DSM om iemand geestestoestand vast te stellen, om te kijken wat gaande is met iemand in zijn hersenen of haar hersenen. Cadensi, welke klassificatie heb je gesteld? Welke analyse heb je gemaakt? Welke diagnose van DSM 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Welke diagnose van DSM heb je vastgesteld? En waar zijn de rapporten waaruit blijkt dat iemand zijn of haar persoonlijkheid iets mankeert? Cadensi. Cadensi, en jij en de VAP-bende en de ABOP-bende, hoe give me antwoord? Cadensi, de psychologie wil graag weten, wanneer wij praten over een feit, een strafbare feit, nou ja, dan zegt de psychologie, dan moeten we kijken, wat mankeerde iemand, wat is er eigenlijk gebeurd, was er sprake van een geestestoestand, was er sprake van toerekeningsvatbaar, ontoerekeningsvatbaar, verminderd toerekeningsvatbaar, volledig toerekeningsvatbaar. Dat vraagt de psychologie allemaal. En Cadensi, wanneer heb je onderzoek gesteld naar de geestestoestand van mensen? Wanneer heb je een onderzoek ingesteld naar iemand zijn functioneren om te weten dat iemand niet spoort of zo? En Cadensi, waar zijn de rapporten? En Cadensi, welke psychiater ofwel psycholoog ofwel gedragswetenschapper heeft het rapport opgemaakt waaruit blijkt dat iemand lijdende is aan vormen van fobieën ofwel angststoornissen ofwel traumatische ervaringen opgelopen, ofwel dat iemand last heeft van auditieve hallucinatieproblematiek ofwel visuele hallucinatieproblematiek. Kan je me begrijpen, Cadensi? Wanneer ik praat over auditieve hallucinatieproblematiek, dan bedoel ik dus dat iemand zich eigenlijk aan het dromen is en beelden ziet die er niet zijn. Dat wil hallucinatie, auditieve
hallucinatieproblematiek betekenen of visuele hallucinatieproblematiek. Dat betekent dat je dus eigenlijk je bent aan het dromen, je ziet dingen die er niet zijn. En Cadenzi, vertel me even welke onderzoek je hebt gebruikt om vast te stellen dat iemand lijdende is aan diverse problemen. Want Biggie man, woordvoerder van de VAP ben je. En dan je bla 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 bla, je praat een heleboel rommel. Ik zei het net al, je praat een heleboel rommel. Rommel schrijf je niet met een S. Het is geen rommels. Het is geen rommels. Je praat een heleboel rommelpraatje. En je zegt zoveel dingen over mensen, hun gedrag. Cadenzi, wanneer heb je psychologie gestudeerd? En wat weet je over de psychologie? En vertel me even, ga even live, praat Nederlandse taal met mij. En leg me uit over DSM 1, 2, 3, 4, 5. En leg me uit over diagnoses, over klassificatie, over analyse, over... Nou ja, vertel me een beetje over de psychologie. Want jij, Cadenzi, en bepaalde ABOP'ers en bepaalde VAP'ers, jullie weten geen bal, weten jullie. Jullie bla bla bla. Ik heb psychologie gestudeerd in Nederland, Cadenzi. En ik ben nog niet klaar met jou. Dan ga ik naar mijn ander boek. Dit is het brein. Dit boek is het brein. Het gaat over de neurologie. En de neurologie, weet je wat de neurologie betekent, Cadenzi? De neurologie gaat over het brein. En wanneer wij praten over de psychologie, en wanneer je dan zegt dat iemand hersenen of iemand hoofd niet goed werkt, etcetera, etcetera. Nou, dan vraagt de klinische psychologie, die vraagt dan vraagt de klinische psychologie, wil dan bewijzen zien van, storm in het brein, geclassificeerde, analyse, diagnose, klassificatie, DSM 1, 2, 3, 4, etcetera, etcetera, waaruit blijkt dat iemand iets mankeert, cadentie, en dan moet dat versterkt worden door de neurologie. En de neurologie gaat over het brein van iemand. De neurologie praat dan over de cognitieve ontwikkelingen van iemand. Wanneer was er sprake van enige gebrekkige ontwikkelingen van de cognitie, dus de cognitieve ontwikkelingen, de geestestoestand betekent dat. Wanneer was er sprake van iemand, die leidende zou zijn aan de ontwikkelingen van de geestesvermogen? Waar zijn de bewijzen? En Cadenzi, het brein, dus de neurologie, die vraagt dan ook van wanneer heeft iemand last van suïcide-neiging, zelfmoordneiging, en wat heeft betrokkenen bewogen tot zelfmoordneiging, ofwel pogingen daartoe. Nou, de neurologie, die praat dan over suïcide. En wanneer is er dan sprake van suïcide? Hoe groeit suïcide, psychische problematiek in de hersenen? En wanneer komt iemand tot ideeën in de hersenen, in het brein, om zulks te gaan, ten uitvoer te gaan leggen? En als we praten over gedragsbeïnvloedende middelen, Cadenzi, wat betekent gedragsbeïnvloedende middelen? Wat betekent dat? Leg me dat even uit. En wat doet gedragsbeïnvloedende middelen met de hersenen? Met bepaalde denkvermogen van iemand, Cadenzi. Cadenzi, weet je, kijk, ik zal niet meer verder praten nu. Ik denk dat ik genoeg heb gezegd. Ga even reageren, ga me even antwoorden geven op mijn vragen. Anders moet je nooit meer komen praten. Want jij en bepaalde ABOP'ers, jullie weten niets. Maar ik heb tegen je eerlijk. Walofu udong. Ik mag het niet zeggen, maar walofu udong. Domme mensen udong. Want Cadenzi, je praat over de geestestoestand van mensen. Lauwman dit, lauwman dat.
enzovoort. Cadentie, maar waar zijn je rapporten? Uit welke diagnose blijkt dat iemand iets mankeert? Want als ik iemand Lauma wil noemen, dan moet ik een gesprek voeren met iemand. Dan moet ik een vragenlijst opstellen vanuit DSM 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, etc. Dan moet ik moet dus klassificatie moet ik opstellen, diagnose opstellen, ik moet analyse opstellen en dan moet ik vragen stellen aan de persoon om in kaart te brengen hoe iemand denkt. Of heeft iemand een ander vermoord? Heeft iemand een ernstig misdrijf gepleegd? En waarom heeft hij dat gedaan? Ama Elau, Ama Siki, is hij gek? Maar Cadentie, jij bent aan het roepen over Lauma, dit, Lauma, zus, Lauma. Wat hebben ze gedaan om hun Lauma en Sikima, etc. te noemen en zo? Welke bewijzen heb je daarvoor? En wat hebben de mensen gedaan die jullie van de ABOP en de VAP en zo, wat hebben ze gedaan om hun, zeg maar, Lauma en gekke mensen, etc. te noemen? Wat hebben ze gedaan? Hebben ze geld van de overheid gestolen en zo? Want eigenlijk wanneer je praat over gek, Lauma, etc. Wanneer iemand 1 miljard van de overheid steelt, dan kan ik wel zeggen dat de persoon niet ontoerekeningsvatbaar is. Dat betekent dat hij niet weet wat hij gedaan heeft. Want bijvoorbeeld, als ik kijk wat Shudin en Raghuba Singh en Riyad, wat ze gedaan hebben met de overheid, zoveel miljarden, miljoenen gestolen met voorbedachte raden, dan mogen we wel praten over mensen die gek zijn, ja. Want ze stelen van de overheid en ze ontkennen en ze blijven liegen. Dat is gestoord, dat is gek. En bijvoorbeeld Jokie, die zoveel hectare gronden heeft gestolen van de overheid. En hij kan niet relativeren, inzien dat anderen ook wel een stukje grond wil hebben. Jokie kan dat niet inzien. Dat is gek, dat is gestoord. Want Jokie, die man, hij is dus eigenlijk, de psychologie praat dan over een vorm van, nou ja, overmatig, hebzuchtig gedrag. En wanneer de psychologie praat over alles wat overmatig is, alles wat, nou ja, eigenlijk abnormaal is, abnormaal gedrag, ziet de psychologie als gek als je abnormaal gierig bent. En bijvoorbeeld, als wij naar dat gedrag van Bravo kijken ook, hoe hij al langer dan 30 jaren bezig is met goudwinning. En hij hoort verhalen dat a binnenland epori nanga kwik, a binnenland epori nanga cyanide, maar amano abitrobi. Hij heeft niets te maken met dat a binnenland epori, a binnenland is vernietigd, amano abitrobi. Dat is een gestoord gedrag. Die eigenlijk iemand die alleen maar aan zichzelf denkt en niet aan de rest. Als je 30 jaren bezig bent de natuur te vernietigen. Met kwik, met cyanide, met allerlei middelen. Vissen worden vergiftigd en mensen lopen risico op om ook vergiftigd te worden, etc. En je blijft doorgaan met je goudactiviteiten. Je hebt scheid aan iedereen, je hebt scheid aan de wereld, etc. Dat is een gestoord gedrag, zegt de psychologie. Omdat je dan eigenlijk alleen maar aan eigen belangen denkt. Cadentie nooit meer komen praten. Konami ko teke les meke me leren jou aan toesani. Konami ko teke les meke me giu aan pikin so les. Meke me leren jou aan psychologie. Meke me leren jou aan neurologie. Meke me giu psychologische les. Psychologie les. No takis ani zomaar. Wie voefe ja pe no sabi next. De ABOP sama de no sabi next. Na so bla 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 bla. Taki rommel, taki lau sani. Thank me later. Bye bye. Ciao. Kadesi na tobi mi kon suka ngayere. Na dag mi kon dag je uit voor fiti. Na mi blaka barada mi lobby u. Maar je taki dongsani. Ino ontwikkel. Ino was scoren. Ino sabi next. Kon taki 10 minuten Nederlands. Give me even mek mi ere. 10 minuten nomo. Nederlands. Kon taki give me even. Converteer me wasani in Nederlandse taal. 10 minuten alleen. 10 minuten. Je taki over psychologie en zo.
Converteer me want tusani 10 minuten in Nederlands taal over psychologie. 10 minuten alleen. Converteer me. Desani sami takinet. Converteer me want tusani in Nederlandse taal. 10 minuten over de psychologie. Inoman. Dat is zo'n woordvoerder naar jou. Die de na VAP dape. Zo'n woordvoerder. Boy, god don stribieren. Mensen, ciao.